hier nog op naar de camper en we vinden het best een beetje spannend zaken, hè? Soert wat wijzer is het, wel wat net wat. Geven we mij een camper naar hoe is of net? Ik hoop het. Ik hoop het. Maar Maar als het niks is, dan laten we hem hier mooi staan. Dan laten we hem staan. Ja, dat is hier wel wat heuvelachtiger dan bij ons in Broeksterwaard, hè? Ja. Van, we zitten hier een stroom achter het hokje zaken. Ja. Volgens mij is het nou appzaken, als ik het zo wat besje. Leeg water. Lijkt het wat dicht zaken. Maar we gaan nog op ziek naar iets anders, denk ik. Er is niks, dacht ik al. Ik denk ook dat het sluiten is. Oh nee, sluiten. Doe je krapjes weg. Ik weet het niet, schat. Ik denk het wel, maar... Daar is scalp op je rechts, is dat? Ja. Dat het is. Ja. Wat een kabaalje. Man. Als het goed is, stiert er hier. Vakantiepark De Strienen. De Strienen. Ik dacht de Strien, maar ik kon het niet vinden. Maar het is de Strienen.